Het binnen landelijke cijfers, maar ook in Friesland gaat het beter in de bouwsector. Benam de lietstere bouwbedrijven, met minder dan 10 medewerkers, gaan vooruit. Bij de midden- en grote bedrijven gaat het minder vlug. De omzet bij de Friese bedrijven is in het eerste financier van 2015 hoger dan een jaar eerder. Toch binnen de Friese omzetcijfers minder fleurig als in het westen van het land. Die lezen leger als het landelijke gemiddelde. Dat weet ik wel. En er zit in Friesland ook nog weer een enorme verschil in. Als je in het noorden van Friesland is, Noordoost-Friesland, daar is volle minder economische ontwikkeling als in de zuidhoeken van Friesland. Bouwbedrijf Lont in Sint-Anne verneemt ook dat het beter gaat. Het bedrijf had zo'n 100 werknemers en is daarmee een groot bouwbedrijf. De omzetcijfers lezen op hetzelfde niveau als voor de crisis in de sector. Er is al haast een jaar meer drukte. Dat heeft zich bij ons inzetten in de tweede helft 2014. En dat gaat nu 2015 en 2016 vooruitzichten hebben, die zijn positief en er zit een flinke groei in. De onloekende wenningmerk had een positief effect op de bouw. Ik wordt er nog heel tijd investeerd in nieuwe huizen. Dat zorgt ervoor dat er van Lont de komende tijd genoeg werk is. Het concentreert zich vooral op woningbouw, seriematig woningbouw en agrarisch, wat toch wel behoorlijk trots zet. Maar het belangrijkste is denk ik dat het consumentenvertrouwen beter wordt. En de graadmeter is woningbouw. Dus deze trend zet zich nog wel even terug. Wat het ook voor de lietstere bouwbedrijven geldt is nog onwis. De BTW op verbouw en renovatie wordt van 1 juli af verhegen van 6 naar 21%. Het regeer had het tijdelijk verlegen naar 6% om de bouw weer een impuls te gaan. Benam de lietstere bouwbedrijven en de ZZP'ers zullen vernemen dat het BTW-tarief weer omheen gaat. Ik denk wel dat we in de bouw na de vakantieperiode toch nog wel even een dipje te verwerken krijgen. Ik denk dat een hele hoop particulieren hun investeringen voor een helle hebben. En dat die we kunnen ook nog even gebruik maken van die 6%-regeling. En die valt na de vakantie weer om. Dus dan moeten we het toch weer hebben van MKB en bedrijfsmatige investeringen. En dat kelpt nog steeds wel zwier.